Hallo iedereen, dit is Björn, oftewel Bliefjes, en welkom bij een review van Let's Play Fernbus Coach Simulator, met Bliefjes natuurlijk. En zoals jullie kunnen zien, we hebben momenteel een nieuw spel voor ons, Fernbus Coach Simulator, in samenwerking met Aerosoft en Flixbus. En ik wil graag jullie een review laten zien van deze game. En wat jullie nog even moeten onthouden is dat deze game is momenteel een beta. Niet alle functies werken nog even goed of zijn compatible met allerlei dingen. Dus mocht je dingen zien, mocht je dingen horen. Dames en heren, nogmaals, ik bevestig, dit is een beta. En de officiële release datum van het spel bedraagt volgens mij 25 augustus, zo uit mijn hoofd. Dus nogmaals, houd het even in je hoofd, het is een beta. Maar ik zou graag met jullie een klein stukje willen rijden. En ik wil een klein stukje rijden van Düsseldorf naar Duisburg. Het beste wat ik kan doen is gewoon even de... ik heb hier een klein stukje aangevinkt om even te gaan rijden in ieder geval. En wat je hier kunt doen, je kunt ook je difficulty en je weerinstellingen kun je veranderen. Ik ga trouwens gewoon nog met een Man Lions Coach ga ik bezig. Je hebt drie keuzes. Je kunt het simpel doen. Nou, wat je met simpel doet, je start niet van het depot, dus je staat meteen op de parkeerplaats. Je motor is gestart, je driving skills zijn makkelijk, je lichten staan aan, je deuren die gaan open en dicht. Je airconditioning gaat meteen aan en bijvoorbeeld de wifi, wc doorspoelen en al dat soort dingen wordt allemaal voor jou gedaan. Nou, je kunt ook kiezen voor realistic. Dan moet je vanaf het depot gaan rijden. En dan moet je dus alles zelf doen. Je moet zelf de motor starten. Je moet zelf... het rijden is wat moeilijker. Je moet zelf de lichten aandoen. Je moet de deuren zelf besturen. Je moet zelf de airconditioning aandoen. En je moet zelf de wc doorspoelen of wat dan ook. Of je kunt kiezen voor customize. Dat is eigenlijk degene die ik altijd kies. Zodat je meteen op de parkeerplaats start. En dat je ook alles nog onderweg kan doen. Waar je voor kan kiezen is dynamic. Dus dat je sneeuw, regen of zon... tussendoor kan krijgen. Maar voor vandaag gaan we gewoon even lekker kiezen voor de zon. Maar lekker gewoon mooi weer kiezen. Hè? Mooi weer spelen allemaal. Ja, dat is hartstikke mooi. Zoals ik al zei, we gaan momenteel even het spel inladen. En we wachten nog heel eventjes. Totdat wij momenteel bij de bus komen. De laadtijden zijn gelukkig niet al te lang. Naar mijn beleving. En ik vind dat het spel er grafisch gezien heel erg goed uitziet. Nou, we worden dus nu ergens gespawnd. Ik kan helaas de beta en de camera positions kan ik niet weghalen. Dat heeft alles mee te maken dat het nog beta is en dat willen ze graag laten zien. Nou, dit is onze bus. Dat is een Flixbus zoals jullie kunnen zien. En wat wij kunnen doen voor de passagiers is als allereerst moeten wij ons even nog inloggen in het Flixbus systeem. Dus dat gaan wij doen, we gaan ons even inloggen. En hier kunnen wij zien dat wij om 9:40 moeten gaan rijden. Dat kun je hier zien, 9:50 moeten wij vanuit Düsseldorf en om 9:17 moeten we in Duisburg... moeten wij gearriveerd zijn. Nou, wat wij kunnen doen is de achterdeur open doen. En dit is voor de... Dit is voor de... ik kom eventjes niet aan mijn woorden. Dit is natuurlijk voor de koffers om het spul in te leggen. Nou, de voordeur mag even open. En dan hebben we hier ook nog twee laadruimtes. Nou, je ziet al, er staat één koffer staat erin. Nou, als allereerst wat je moet doen is de bus opstarten. Dat is natuurlijk best wel handig, de bus opstarten. Dus we gaan eventjes hier zitten. Dat kun je met de C-knop kun je dat doen, je neerzetten. En dan moet je nog even op 2 drukken om om hier te kunnen zien. Momenteel werkt Track IR werkt nog niet. Dat is allemaal nog heel vroeg is natuurlijk. En dus ik gebruik nu de muis om zo makkelijk om mij heen te kunnen kijken, zeg maar. Als allereerst moet je de motor starten en dat doe je met de E-knop. Dus dan zet je de ignition aan, dus dan zet je de electronics aan. Nou, en dan hou je E nog een keer ingedrukt om de motor dus te gaan starten. Nou, zoals je hoort, de motor is gestart. Dan doen we de daglichten aan met L en de airconditioning doen we met O aan. Nou, dan moeten we nou even uitstappen, want dames en heren, we hebben namelijk ook passagiers met ons mee. En even kijken. Passagiers kunnen wij namelijk zien welke dat zijn. Want dan staan we bij check-ins. Zien we dat een of andere Corey Hulk met ons mee moet gaan. Nou, dan die staat als goed is daar op ons te wachten. Als het goed is moet dat hij zijn of iemand anders. Met een linkermuisknop kun je... Ik ben inderdaad nog iets vergeten. Even kijken. Zitten.
met de Z-knop kun je er... Kun je de destination sign kun je instellen. En die staat dus hierboven. Die stond nog niet aan. En nu staat het Duisburg. En nou weten de mensen ook waar ik heen rijd. Dus als ik hem nu aanspreek, dan laat hij mij zijn kaart zien. En hij vraagt, ben ik hier goed? Nou, je ziet hier bovenaan staan. Hij wil van Düsseldorf naar Duisburg. 2 over 10, 17 over 10. Dus dat is allemaal correct. Kijk of er ergens een dynamische zien staan. Volgens mij staat zijn naam hier nergens. Dus dat zal wel goed zijn. Dus je kunt hier op het groene vinkje klikken als het akkoord is. En dan zal hij vanzelf in gaan stappen. Dus hij is nu ingestapt. Hier zit ook nog iemand. Maar hij wil volgens mij helemaal niks. Oké. Wil u nog misschien wat? Ook niet. Oké. Nou, het AI-verkeer is momenteel nog een dingetje. Daar moet nog enige verbetering aan zijn. Het werkt verder wel, alleen ze durven de bus niet voorbij. Ook al is er best wel voldoende ruimte om de bus eventueel voorbij te gaan. Ik zal nog eventjes met jullie door het menu heen lopen. Het event frequency. Dat is hoe vaak er iets kan gebeuren. Dus bijvoorbeeld hier als je ergens naartoe rijdt, je kunt in een file terechtkomen. Je kunt politiecontrole zijn, waardoor je dus naar de parkeerplaats heen moet rijden, krijg je politiecontrole. Heel vet. Er is een wegafzetting, dat gebeurt allemaal. Show tutorials, dus dat je kunt zien hoe je de bus moet opstarten. Navigatiesysteem. Hotkey wheel is voor de... Dat zal ik jullie zo laten zien. En nou ja, in ieder geval... Deze dingen die kun je even instellen. Traffic density heb ik bewust heel laag gezet. Omdat het verkeer vaak vastloopt. En de pedestrian density heb ik gewoon hoog staan. Graphics. Hier kun je instellen of je dus fullscreen of whatsoever je wil hebben. Field of view. Dat is hoe dicht je op het stuur zit. Dus hoe dicht je op het stuur wil kijken. Dat is heel erg belangrijk om dat even goed te weten. En voor de rest heb ik alles eigenlijk op Epic staan. Dat heeft hij trouwens automatisch voor mij gedaan. Want je kon het volgens mij ergens laat autodetect kun je doen. En dan stelt het allemaal netjes voor jou in. Audio. Je kunt de subtitles tonen als je dat wil. Als je dat wenst. Play passenger comments kun je ook nog doen. Dat zeggen ze vaak van, oh, je rijdt te hard, je rijdt te langzaam of wat dan ook. En controls spreekt voor zich. Je kunt je controls instellen voor als je met je character loopt. En als je met als je met de bus rijdt. Nou, kun je zien dat we maar één passenger hebben en dat we die ingecheckt hebben. Dat is goed. Nou, hier kun je nog eerst wel een kaartje verkopen als je wil. Oh nee, dat wil ik niet. Ha, oepsie. Zo. Oké. Eens even kijken. Ja, eigenlijk zouden wij nu nog niet mogen vertrekken aangezien het nog niet laat genoeg is. Maar voor deze keer doen we dat lekker toch. Dus wij gaan even in de bus zitten. Nou, als allereerste wat je ook kunt doen, is heel handig. Als ik op tab druk, dan kan ik, omdat ik geen Track AR heb, kan ik hier de spiegels instellen. Dus dat kijkt gewoon even wat makkelijker voor mij. Goed. Eens eventjes kijken. Volgens mij ben ik nog een klein dingetje, ben ik nog vergeten, bedenk ik me zo net. En dat moet ik eventjes snel doen, want anders dan... Ja, dat is gewoon puur iets makkelijks voor mij. Zo. En hij staat nu... Ja, hij staat goed. Dat is mooi. Oké. Nou, dat betekent dat ik dus nu bezig kan gaan. Als allereerst doen we de laadruimtes dicht. Dat heb ik hier op nummer 1 gezet. Dus nu zie je ook in de spiegel dat de laadruimtes die gaan dicht. De deuren die sluiten we even. Staat dan de achterdeur open of zit ik dat verkeerd? Ja, die staat ook nog open. Dat is die. Ja. Nou, nu gaan de achterdeuren dicht. Nou zetten we met PageUp in zijn versnelling. We halen natuurlijk de dingen er vanaf, hoe heet dat? De rem. En dan kunnen wij gaan rijden. Hartstikke mooi. Oh nee, dan ben ik wat vergeten. Ah! Ik ben vergeten om te zeggen van... chips. Dit kan nog wel, hè? Jawel. Ik ben vergeten te zeggen dat wij nog... Hoe heet dat? Dat wij moeten vertrekken. Nah, ik heb niet in de app gezegd dat wij daadwerkelijk gingen vertrekken.
Oeps. Voor mij heb ik nu iets geraakt. Ik ken een taxifahrer die van besser als die. Ja, dat boeit me niet. Ik moet... Ah. Sorry. Ga maar gewoon langs. Oké, wat ik ben vergeten, dames en heren. Is als volgt. Start right. Dit moet je echt niet vergeten. Als je dit vergeet, dan wordt volgens mij alles niet goed gerekend. Dus bij deze, vergeet deze niet. Zo. Nou. Zet ik even in zijn vooruit. Goed. En nou kunnen we daadwerkelijk echt gaan rijden. Zo. Oh ja, daar kunnen de passagiers ook over klagen. Nou klaagt de passagier waarom de wifi het niet doet. Nou, dat is op zich geen probleem. De wifi kan ik aanzetten. Daar heb je ook een toggle heb je daarvoor. Even kijken, dat is bij mij deze. En wc clearance heb ik ook even gedaan. Nou, heel langzaam over de bumps heen gaan. Want passagiers vinden het niet fijn als je heel hard over de bumps heen gaat namelijk. Dan zeg ik jullie er vast even bij. Zo, en dan remmen we even af. Zo. Ik zet altijd even netjes de handrem erop, want dat vind ik net iets makkelijker. Nou, en nu moeten we even wachten tot het licht voor ons groen wordt. Oh, politie, dames en heren. Laten we maar niet door rood heen rijden, anders krijgen we dat weer. Dat wil je natuurlijk absoluut niet. Ah, het was groen. Mooi. Dan kunnen wij, als het goed is... Ja, ik heb dit spel heb ik even gisteravond snel gedaan eigenlijk. Ja, en de passagiers die klagen wel vrijwel snel dat hun koffie over de schoot heen vliegt, zeg maar. Zo. Dus voor nu moeten we even niet echt heel veel letten op het geklaag van de passagiers. Want nogmaals, dames en heren, het is allemaal beta natuurlijk. Ja, kijk, dus op de een of andere manier krijg ik heel vaak van die... ik weet niet waar die collisions vandaan komen, maar... de passagiers die... Ja, die klagen volgens mij nu al vrijwel een klein beetje snel. Zonder dat ik echt maar heel hard rij eigenlijk. Maar goed, wij moeten hier nu... Even kijken, rechtsaf. Zo. Ook weer hier even de handrem erop. Ja, en dit is nog een dingetje waar ik af en toe ook tegenaan loop, dat het, op de een of andere manier durft het verkeer niet langs mij heen. Ik weet niet precies waarom ze er niet langs heen durven, maar... Maar ja, dat zijn allemaal dingen die ik al eventueel doorgegeven heb, dus ik ga ervan uit dat dat ook helemaal goed zal komen. We mogen weer gaan. Oh, rem. Huh. Ja, hier staat wel een klein beetje lastig. Oh, we mogen toch al meteen verder. Ga rijden, vriend. Wel een mooie auto. Dat moet ik wel nageven. Hij heeft wel een mooie auto. Alright. Rechtdoor, zo die gaat. Zo, we mogen weer verder. En ik moet zeggen, zo'n bus die rijdt wel heel erg lekker. Ik vind het ziet er allemaal hartstikke mooi uit eigenlijk.
En je kunt ook nog eventueel een... Ja, ze klagen nu trouwens dat ik wat te snel rijd. Merk ik al wel. Ik weet niet, voor mij mag je hier 50, dacht ik. En moet die ook zometeen af, dus ik denk dat ik even... Ja, eventjes hier zo naartoe ga. Ik ken een taxifahrer die van besser als sie. Ja, weet ik jongen, doe maar rustig. Zo. Ja, ik zet altijd even de parkeerrem erop, want dan hoef ik mijn voet niet op de rem te houden. Dat is iets makkelijker voor mij. Maar ja, je ziet hieronder zie je dus een minuutje staan met door, lift, servers en lights. Daarmee kan ik eigenlijk zeggen wat ik wil. Bijvoorbeeld servers kun je zeg maar begin announcement en dergelijke doen. Dat is vaak wel makkelijk. Ik zal zo meteen eens proberen of ik het kan doen, begin announcement. Dat is misschien wel leuk om te zien. Of om te horen bedoel ik natuurlijk. Nou. Nou, gelukkig. Dan kun je de volgende keer de andere bus nemen. Ik heb geen last van. Nou, als het goed is, mag dit stukje mag je even 80. Of eigenlijk in Duitsland is het 100 als je buiten de bebouwde kom rijdt. Oké, dit is dus Duisburg, dames en heren. Nou, hier kun je beter wel even 50 gaan rijden. Nou, bij mij weer doe ik niet echt heel veel gek fout, maar schijnbaar zijn de passagiers zijn wel op mij aan het klagen. Waarom dat zo is, dat weet ik ook niet, maar ze zullen er wel iets voor een reden voor hebben, denk ik. Zo jongens, ik pak even dit mooie, dit oranje licht eventjes mee, als jullie het niet erg vinden. Zo. Ah, dat is al vrij snel dat hij op groen ging. Dat is mooi. Maar desondanks vind ik gewoon dat de wereld ziet er wel heel erg mooi uit, toch? Ik vind van wel. We mogen doorgaan. Dat is mooi. Oh nee, moet hier af. Grapje. Ik ken een taxifahrer die van besser als sie. Ja, ja, ja. Sorry, die was wel inderdaad heel erg terecht. Gewoon eigenlijk, ja, zijn wel door het groene licht gegaan, toch? We zijn wel min of meer door het groene licht heen gegaan. Oké, nog steeds groen licht, mooi. Wee, zo. Oh, hier moeten we ook af. Ja, sorry voor je koffie, meneer, sorry. Zo, eventjes wachten voor het, oh, oké, laat maar, het is weer goed. Nou, ik zal heel voorzichtig de bocht maken. Misschien vind ik het dan wel goed. Oké. En zoals jullie kunnen zien, dames en heren, zijn we nu momenteel bij een stuk aangekomen dat de navigatie niks meer aangeeft. Nou, dat betekent eigenlijk dat we bij het eindpunt zijn van de reis. Ja, ja. Zo. Zo, nu onze busje ingezet. Dan kunnen we ze op de rem zetten. En even denken, dan doen we de deuren open. Of nou ja, deur.
deuren natuurlijk, hè. Zo. De luggage doen we even open. Nou, en nu kunnen wij dus zeggen... Bij hier... Waarom zegt hij nog steeds start right? Ik heb toch al lang afgerond, lijkt me. Ik denk dat ik al bij het einde ben, toch? Of niet? Nou, aan de andere kant, die is wel blauw. Ik heb het gevoel dat we aan de verkeerde kant staan. We draaien toch maar eventjes hierom. Hoe kunnen we dat het beste doen? Nou, ik zie wel een route. Ik zie wel hoe we kunnen draaien. Even kijken. Ik ken een taxifahrer die van besser als sie. Wat wij gewoon gaan doen, we gaan even hier in een vierkantje rijden. Zodat wij daarna de goede afslag kunnen nemen. Ja, u mag er gewoon langs hoor, meneer. Is geen probleem. Ik ga niet stiekem vooruit of zo. Ja, dan gaat het verkeer denk ik een klein beetje vaststaan, omdat het niet wil doorrijden. Ik hoop in ieder geval wel dat onze stoplicht snel op groen gaat. Dan kunnen we het verkeer... Ja, mooi. Want het verkeer houdt namelijk wel op door ons. Zo, mooi. Nou, het stoplicht werkt al mooi mee, dus. Kunnen we meteen deze kant op gaan. Oké. Nou, hier ging het dus net rechtdoor. Zo. Zo. Daar ging ik wel met enige overtuiging dat die vrachtwagen door... Hier. Die vrachtwagen die durft gewoon niet langs mij heen. Ik weet echt niet waarom. Maar ja. Rij maar door, vriend. Zo, we draaien even hierin. Please blijf groen, please blijf groen, please blijf groen, please blijf groen. Ja, sorry voor je koffie, meneer. Zo. Goed, en nu gaan we even in een blauwe vakje staan. Kijken of dat wel de goede is. Want het zal denk ik niet voor niks blauw zijn. Zo. We zijn te vroeg. Ga je dan al serieus om lopen klagen dat we te vroeg zijn, vriend? Ik hoop het toch echt niet, hè? Ja, kijk. Nu kunnen we zeggen van log out. Nou, dat doen we dan ook. Log out. En wat je dan krijgt te zien is een soort van reflectieverslag. Dus we hebben netjes alle passagiers getransporteerd. Geen tickets verkocht, dat klopt. Stops complete, 2, dat klopt ook. Contact met de centrale 1 is ook goed. Refuel was niet nodig, want we zijn gewoon, we hebben voldoende. Ja, niet out of fuel, goed zo inderdaad. Scheduled on arrival is ook goed. Scheduled on departure hebben we inderdaad niet gedaan. We zijn iets te vroeg weggegaan in mijn beleving. Restroom clearance hebben we ook gedaan inderdaad. Wifi hebben we aangezet netjes. Airconditioning aangezet, daar zijn ze ook heel erg blij mee. Hebben we serieus een announcement afgespeeld? Niet gezien. Traffic rules. Ja, schijnbaar hebben we niks kapot gemaakt of zo. Ja. Ik weet niet wat dit is. We zijn wat curbstones gehit. Ik moet nog wel eens wat nakijken wat dat is precies. Curbstone. En we hebben 2 speed limits gebroken. Maar goed, curbstones. Ja, ik kan het niet precies zeggen.
wat het is. Maar goed, we drukken even op continue. En dan kun je zien wat je meteen wat je uit de bus weghaalt. Dus dames en heren, dit was even een kleine preview van deze beta. Ik ga uiteraard nog wat meer previews geven van dit spel, wat op 25 augustus uit zal komen. Als jullie ook eventueel wat feedback hebben over het spel, laat het even achter in de comments wat jullie misschien ook graag zouden willen zien. Dan kan ik dat even in overweging nemen om dat ook aan de uitgeverij te laten zien natuurlijk, die feedback. Ik heb wel een paar ideeën opgestuurd, maar als je ook een paar leuke ideeën hebt voor het spel wat veranderd moet worden of wat je echt liever zou zien of wat makkelijker is om uit te voeren, zet het beneden in de comments neer, dan kan ik er rekening mee houden. En voor nu zou ik iedereen willen bedanken voor het kijken naar deze review. Als je hem leuk vond, duimpje omhoog geven, als tevens een leuke comment achterlaten of feedback. En wil je graag meer hiervan zien, nou, abonneer dan op mijn kanaal en ik zal gerust nog wat meer dingen gaan releasen uiteraard. Voor nu nogmaals iedereen bedankt voor het kijken. En tot de volgende aflevering. Tot ziens. Dag.